De Franse politie zoekt ten noorden van Parijs naar twee verdachten van de aanslag op Charlie Hebdo. Ze zouden een tankstation hebben overvallen en zwaar bewapend zijn. Ondanks de grote politieinzet zijn ze nog spoorloos. Charlie Hebdo ligt ondanks de dodelijke aanslag volgende week gewoon in de winkels. Volgens een columnist staat de hele redactie erachter om volgende week gewoon te verschijnen. De euro is ten opzichte van de dollar verder in prijs gedaald. De Europese munt is nu minder dan $1,18 waard. Het is voor het eerst sinds 2005. De prijsdaling is het gevolg van de herstellende Amerikaanse economie. In Delfzijl is een stel in hun huis overvallen door twee mannen. Die wilden geld hebben. Het stel wist het huis te ontvluchten, maar dat geldt ondanks grote politieinzet ook voor de overvallers. De politie is nog naar ze op zoek. Een groot deel van Nederland kan zich opmaken voor stormachtig weer. Aan de kust kunnen windstoten voorkomen van 100 km per uur. Ook wordt het vrijdag en zaterdag regenachtig.